Zo'n beetje voor het Oud Citrus project. Het is het project achter mij. U ziet het helemaal volgebouwd met prachtige huizen. We hebben hier te gast de minister van Openbare Werken, directeuren en staf. We hebben hier ook te gast de districtsraadleden, buurtbewoners van comité Morgenstond. En natuurlijk degene die dit werk in uitvoering heeft. Dat zijn de mensen hier achter ons. En ik heet u ook allen welkom, mensen van de media, CDS enzovoort. Wat doen we hier vandaag? We zijn eigenlijk al een paar dagen terug begonnen om een oude sluis wederom in werking te laten treden. En daarvoor was nodig dat we een PPP-verband, een ondernemer bereid hebben gevonden om die oude sluisdeur voor ons te vervangen met een nieuwe. We zijn bezig om ook het uitstroom, de uiterwaarde uit te diepen, zodat het water zijn natuurlijke verloop gaat hebben. Het is een sluis. We zijn afhankelijk van getijden, dus in feite een app gaat die open. Ik heb wel steeds met de minister ook afgestemd van dag tot dag wat we aan het doen zijn hier. En hij heeft ook aangegeven dat in de bedoeling ligt dat we uiteindelijk ook een pompgemaal hier gaan installeren, zodat we eigenlijk zoveel als mogelijk continu water kunnen wegpompen en kunnen afvoeren naar de Suriname. Wat is het resultaat als we dit doen? Mensen, dat is heel belangrijk, dat het gebied hier achter ons, Citrus project, droog komt te liggen, maar ook grote delen van Morgenstond, onder andere omgeving Poëziestraat. Want daar is het natuurlijk al vele dagen blank. Ja, dus in dit gebied, we hebben de buurtbewoners zelf al moeite gedaan om te zorgen dat het water niet meer blijft hangen. Toch? Natuurlijk vanwege de grote regens en wat kleine beperkingen hier is het nu wel gebeurd. Maar bij de normale regens hebben ze zelf getoond met foto's dat het water snel wegstroomt. Dat is normaal. En je hebt sommige gebieden die inderdaad nog een beetje in het pomp liggen laag. Ten opzichte van andere, dat heeft te maken met vertakelingsuitvoering. En dan heb je heel wat gebieden hierachter die ook nog aangesloten zijn op het systeem, die eigenlijk naar de zetel staan voor of elders. Dus het is complex en daarom weet je, hebben we inderdaad dat verkavelingsvergunning on hold gezet om nieuw beleid te formuleren. En uiteindelijk gaan we gewoon wat extra waterbouwkundige werken moeten zetten om het systeem in stand te houden. Daar gaat het uiteindelijk om. Maar het leukste wat ik wel wil zeggen is, of niet leuk, maar wij gaan richting. We willen gaan richting afstoten van de zon. Dat betekent waterbeheer in handen leggen van de mensen, zodat de mensen sneller kunnen optreden. Want de overheid heeft vanaf Albina tot Sipalimini tot Ikeri op zich. En als ik hier aandacht besteed, verwaarlozen misschien daar. Dus dit is ook een goed voorbeeld van dat het wel kan en dat het ook sneller kan. En dat de overheid misschien voor een seconde alleen nodig is om toestemming te vragen. Zo? En men hoeft de hele bureaucratie niet door te lopen als je dat in handen legt van de overheid. Dus dit zijn leuke voorbeelden waarbij bedrijven meehelpen om gebieden te beschermen. Ja, dus we weten dat het ministerie van Openbare Werken deskundigen zijn er, en die hebben dat ook gerapporteerd en dat staat in de plannen. Maar het pompgemaal komt niet uit de lucht vallen gratis en je zet het. Iemand moet voor betalen. En dus wij zijn op zoek naar de middelen. Het ministerie van Wie heeft de middelen voor dit jaar 2022 zijn vanwege verschillende werkzaamheden al uitgeput. Dus ik heb niets meer voor tot december 2022. Dus, en daarom ben ik op dit moment bezig met de stap met het ministerie van Buitenlandse Financiën om te kijken hoe nu wat middelen vrijgemaakt kunnen worden van whatever. Om alvast dit programma op te starten. Anders ga ik volgend jaar weer hetzelfde zeggen. Toch? Ik heb al gewerkt en 2 jaar heb gezegd ik kom. Maar dan belanden we weer in problemen. En dan, hoe lang ga ik dat liedje zingen? Zo, dus we gaan nu even wat harde maatregelen moeten treffen om gewoon op te staan.